Ik vond het juist maar een donkere dag. Een donkere dag met een kil karakter en een koude dag. Die temperatuur kwam ik net zeer uit. En de zinnen die hier het zwier. Maar er staat gewoon alles in opklaring. Wel, joen en vannacht zal het meer en meer opklaren. Dus de verwachting. Joen en vannacht meer en meer opklaring eerst. Met temperaturen om de bij de 0 of plus 1 op de eiloon. Min 2, min 3 graden op het Vasteloon. En dat is lichte frost. Het kan ik wel eens een beetje damp wezen, hier en daar een beetje glijdens. Maar, gaandeweg de nacht komt er meer bewolking en dan rint die temperatuur weer wat meer op. De wind uit het noordoosten, zwak ontmatig. En dan morgen. Morgen een dag met bewolking, maar ik werd de zinnen erbij. En we gaan morgen de temperaturen tussen de 4 en de 6 graden in. Ja, de wind die komt morgen uit het noordwesten, zwak of matig, krijgt 103, dus stiert er haast geen wind. En als die zinnen er dan bij is, dan viel het ik noffelijk aan. In de nacht een temperatuur om het vriespunt of min 1, maar ik kon eens op wat sneeuw. Ja, van toons op vrijheid kon eens op wat lichte sneeuw en glijdens. En in de petite maandtijd misschien wel wat ijzel in het zuiden van de provincie. Maar dan komt vrijheid en ik had het fruit zocht, dan heb ik alleen nog maar rein of lichter rein staan. Want dan is die sneeuw op mijn voet en rint de temperatuur op naar zo'n 6 graden. En hebben we sneeuw, een temperatuur om bij de 4 graden heen. Misschien wat zinnen, misschien wat weer te sneeuw, wat rein, wat buien. En staan, ja, is het ik wie het waar betiden. En is het helemaal bewolkt als het om mij luidt. De temperatuur op staan zou bij de 6 of de 7 graden heen. De wind gaat in het weekend naar het westen of het noordwesten. Nou, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.